En van Bulgarije, weet je daar iets van? Nou, eigenlijk niet. Ik heb er wel een paar verhalen over gehoord. Dat het een groen land is. Met allemaal aardige mensen. Als je op vakantie gaat, dan weet je zeker dat je auto er al is. Of daar blijft. Als je met de auto gaat. Heb je het net verteld in mijn... Ja. Ik denk dat we nergens aan.